En dat woord knoevelen, en dat deden we hier lekker met Christel en Quinn, uitkomend natuurlijk voor Venlo. En van Venlo gaan we naar Gulpen. En in Gulpen zit immers, ja, die had al een hele hoop gewonnen. Ze won de Jo Eresprijs in 2019, volgens mij het KVA, het TVK. En Wim Wit, misschien nu al het LVK. Fiorenza, hoi. Hoi, hoi Henk. Wie is er in Gulpen? Ja, ik zit momenteel, moet ik eigenlijk bekennen, ik zit niet in Gulpen, maar ik zit in Valkenberg bij mijn oma. Ja. Dus het schiet er naar Valkenberg stiekem. Maar dat is hier lekker gezellig, ondanks alle shit wat nu allemaal gaande is op de wereld. Ja, maar we maken er het beste van. Dus het LVK, dat heb ik gezegd, het gaat altijd door. Stichting LVK, L1, weer zorgen ervoor dat er een LVK is. Dus we doen het op deze manier. Doe bij Michi op de televisie. En we gaan dadelijk naar die clipje kijken. Hey, ik heb net opgenomen wat ze allemaal al gewonnen hebben. Wie hoog stuit het LVK op die Liesje om nog een keer te winnen? Ja, dat is natuurlijk eigenlijk het ultieme van Limburg als maar kind winnen, vind ik zelf. Ja, met de Jo Ernst natuurlijk. Dus dat staat zeer zeker nog op mijn verlanglijstje, om het zo te zeggen. Ja, nu heb je als tekstschrijver en componist die een levenspartner, hè? Dwayne Horbach, heeft die een liedje gemaakt. Wie werkt dat in de praktijk? Wie is dat liedje tot stand gekomen? Ja, wij je allebei zo gaat van we willen wel gaat anders. Eigenlijk voor corona hebben we dat al besloten dat we gaat anders wilden. En rustig nummer ook voor in het repertoire. En omdat ik zelf ook zo gaat van ja, ik ben dus toe en toch gaat anders voor mezelf. En ja, toen is hij eigenlijk zoals bij 3 dagen achter de piano gekropen en al vrij snel stingen van onder tot boven op de piano als demootje. Ja, heb ze er zelf ook inbreng in? Of is het, ik maak dit voor dich, Dwayne, en dan moest je het maar doen? Nou ja, er zit wel altijd van ja, als je gaat dingen gezet wat ze niet leuk vindt, geef het aan. Maar meestal kent hij mij toch al zo goed dat er eigenlijk al het grootste gedeelte al van mijn idee perfect heeft gemaakt. Ja, wat is het idee achter die clip? Ja, eigenlijk ja, het van onder tot boven in de provincie vooral. Dus ik zeg ook van Venray tot in Gulpen. En zijn we eigenlijk alle bekende dorpen van Limburg afgegangen. Roermond, Gulpen, dan Maastricht, Heerlen. En zo eigenlijk van noord tot zuid in de provincie rond de Schezen. En ja, er is voor mij nog een tweede hele speciale betekenis aan de clip. Is dat een week voordat de clip gereleased werd, is mijn opa overleden. Dus ik heb de clip ook vooral aan opa opgedragen eigenlijk. Zullen we nu deze clip in dit tv-programma hier op L1 gewoon ook in de opa opdragen? Ja, dat vind ik een hele gooie. Nou, speciaal door Fiorenza opgedragen aan haar opa, haar LVK-inzending, halve finalist nummer 3, van onder tot boven. Dit is Fiorenza.